Ja, dit is een echte landoptrekker, zeg maar. Hè. En hij is hier toch ook wel altijd aan het werk geweest. Ik heb hem wel hier in Nederland gekocht, dat hij gewerkt heeft. Hij lust toch best wel een slokje. Zoals een dagje rijden. Nou, gisteren had ik dan even mazzel gehad. Een hele voordelige rit. Had ik 60 liter benzine doorgestookt. Dus ik denk dat ik vandaag weer net zoiets erdoor stook. Dus ja, ik nou wel hier 2 dagen uit, is mijn vakantiegeld weer op. Bent u nou op de trekker vanuit Kockengen naar Friesland gereden? Nee, zover kom ik niet met deze. Dan gaat hij eigenlijk net even te langzaam, zeg maar. Maar er zijn er wel bij die wel bij ons vandaan wel helemaal komen rijden. Ik ben nou voor de 22e keer dat ik de Elfstedentocht eruit. Dan zeg je, ja, je bent er onderhand wel uitgekeken. Maar het is elke keer weer anders. Het zei het weer. We hebben, nou in die tijd hebben we onderhand alle soorten weer wel gehad. Alle kleding die we hadden aangetrokken hadden nog koud waren. En nog nou, nat geregeld tot en nou zover dat je niet verder kan. Dus ja, het is elke keer wat anders. En dat heb toch met elkaar natuurlijk, hebben toch wel wat. U bent ook een beetje verknocht aan Friesland, zie ik. Ja, in principe wel. Het vlaggetje hoort er natuurlijk bij hier hoor. Ik verzamel ook alleen nog maar alle Chalmers. Daar heb ik er 15 die lopen. De eerste 20 hier, die heb ik nou volledig meegereden. En vandaar dat al die Elfstedenkruisjes al hier op deze voortzetten. Want die ga ik dus mooi deze trekker al hierin. Mijn doel is om Takkenmeer de 24e keer. Daar heb ik al reuze zin in. Maar het blijft kriebelen. De eerste kruisje in 1994. Het begin van de tocht met 43 deelnemers. Het 5e kruisje van het 5e hier. Toen gingen we om erbij de 120 volgens mij. Dan gaan we nu de 10e keer. De 10e keer dan zitten we al over de 200. De 15e zitten we al over de 200. En dan is hier de 20ste keer, het laatste jaar dat ik hem dus reden en organiseerd heb, zitten we op 288. Wat markeert er al? Ik zou het net weten. Die houdt hij niet op. En je haalt een hele rit hoor. Ja, zeker. Hele rit. En jij het probleem is opgelost, wat weet je nou? Diesel is op. Net tankt. Verrassend dichtbij. RTV NOS.